President Desiree Boutersen en minister Gilmour Hoefdraad van Financiën geven een uiteenzetting over de op handen zijnde wijziging van de wet op de staatsschuld. Zowel de president als de minister geven met een gedegen onderbouwing aan waarom de wijziging van de wet noodzakelijk is. We hebben gezien zo'n negen jaar geleden wat de toenmalige minister van Financiën is overkomen. We hebben diverse sessies in Komewijnen en perscentrum in Saramaka hebben wij de zaak onder de loep genomen. En wat erg intrigerend was, is dat een regering, zegt de minister van Financiën, in problemen kan komen wanneer er een wijziging komt in de hele conjunctuur. En ik gaf het al aan, als de koers stijgt, wisselkoers stijgt en de BBP dropt, ook al heeft de minister op dat moment ruimte wettelijk om meer te lenen, kan diezelfde wet hem killen. We hebben discussies op discussies gevoerd om elke wijziging die wij gaan aanbrengen binnen de wet te houden. Elke wijziging welke wij aanbrengen moest binnen de wet worden gehouden. Dit laatste voorstel wat nu op tafel ligt, voor ik u de gelegenheid geef, is de top van de partij bij elkaar gekomen en de top van de Nationale Assemblée. En we hebben uitvoerig hierover gediscussieerd. Er waren 4 amendementen, 4 zaken waarbij de voorzitter van de DNA als inbreng wilde hebben. Het is zijn meegenomen in het voorstel welke wij als partij, het is geen stuk van meneer Abdul of van meneer Financiën, het is een stuk van de partij. Daar hebben we de partijtop bij elkaar gehaald en de DNA om de puntjes op de i te zetten. En ik kan u zeggen, er is geen spel tussen te krijgen. Daarboven, ik zou geen boterse zijn als ik niet nog iets extra's op zak heb. Maar het is voor het geval men toch voorbij de wet wil gaan. Ik wil van hieruit zowel de leden van de assemblée en de mensen van de partij die toen mee hebben gedaan aan de laatste discussies, om echt regel voor regel te kijken wat Abdul als voorstel zou moeten doen. Maar toch wel wil ik van deze plaats uit heel trots u vragen om de lijn van de partij, welke is uitgezet en op een briljante wijze door deze jonge econoom is verwoord, om hem nogmaals een staande ovatie te geven. Give him a big hand, zoals wij dat alleen maar kunnen doen. Logo, de man voor nu, of de man zal bezig gaan nu, en probeer voor alle fase voor destabiliseer. En de man proberen aan wat aantal toren. Dan hebben de volk verzet, dan hebben de bussanerij, dan na atoso zijn de man functioneer, de machitek nu alle sans zal mij doen, net aan een resultaat. De Sarama Koruno, fa ukacha a regering a schade dizi so big mogelijk tak de maka isoleren. En drape u shitak alle lees de mako dan voor haar verschuld. Eerste lezi, next no waka. Tweede lezi, next no waka. Alle de eerste toelie de mapa dat asana buitenlandse schuld. De maak dat u shitak no. De malas drape vaarlijk snel. De maka wa idee. Dat kan beginnen met de binnenlandse schuld, wat drapen zeker om afvinden. Dus, slecht van mij begrijp, de man denkt dat, oh, dit is naar Olo, Pokango.
En unom vergietusre, unom vergesusre vi. A wet disi, nou een verschrikkelijk moeilijk wet. Nou een verschrikkelijk technisch wet. Pe je kan vromoa maar snel, sano abasan precies door. Maar het team zou wabi, no baga, het bureau staatsschuld, na een welgetraind team zou ze precies Saraman doen. En Saramai doen is correct, want alle dingen praktisch met die communicatie naar de ding, voor Lukutak, vooral naar de wetgeving 2017, dat nog een broer en komitie nu. En dat is faciliteer, een fast forward manager economie. Wala malata fupuk moto, a bigi drone so kisi wa tu yar tru tak we ka loch tu e we kis ala understanding international e vano de mati kondre funu le China India Karkong dan ada international organisasi sa e yepuno dus a attack this bere fu isolero no hilama de na samsnale sta da mas dinasa en de mas sengwe di ala de organisasi voor potu een verlegenheid, dat hier en al de maat de misdadig bezig en asan no lukt. De maat heeft een koers in Sranang naar een thermometer van Kondre. Allemaal een lukusijf zijn een koers. Dus de eerste zaken moet ik leggen maar uit, even alleen een koers en gewoon lukt toe. Hier en al, de water is op zaak, waar allemaal is er. Waar aantal is ons nabjaso, u taki, u singa nga makandra, tak wabi lola boto. U doro pukan doro. We grok balek ekonomia. Tide we gro moro hi. Lek a gemiddelde fu ala de kondre se exporte lek mangayu. Dui ube di na krisis. De trak wonder na 1.1. Gemiddel unu da 2.6. We gwa drikba. En dat undu na ondersteunen fu de matufunu. U setu sref kong.